beginning of a new and excitingly different story. On est un petit pays, pour s'en sortir, qu'est-ce qu'il faut faire? Comme dit ton père, trek ta plan. Et on a trequé notre plan et on a fait des mouvements qui ont fait que certains moments ont influencé la planète. Belgium, the battlefield of Europe. The place where in 1815, Napoleon would meet his defeat. The battle at Waterloo would become the foundation of modern Europe. And although this battle would prove to be historical, Napoleon was hardly the first to seek rule over the territory that would later become Belgium. To conquer Europe, one had to go through Belgium. And to keep the warring nations apart, a buffer had to be created. And so in 1830, Belgium was founded. A country for people that had been ruled and conquered so often that they didn't really care who was in charge anymore. They just do as they had always done. Work the land, work hard, and then party harder. Kermis, dat was maar een uitgangsdag 1 keer per jaar. En dan ging iedereen, jong en oud, alles ging naar de kermis. En dat was de unieke gelegenheid voor te dansen en meisjes of jongens te leren kennen. Want er was gewoon niks anders toen in die tijd. Tent alongside tent would fill up, where Belgians would be found stomping and hopping, twisting and swinging, until money and beer ran out. Young and old took the stage and found their first love, their first drink, their first night out. And so, the dancer would find himself at the center of the action. It was the people and the party that mattered. Oh, en ik zeg, dat is geen orkest, dat is gewoon een orgel dat speelt. Misschien had jij zo al wel van die grammofoons of zo. Maar van het moment dat er 50 man binnen is, ja, dan hoorde die nimmer spelen van het geroezemoes. Hè. En daarom, als je eigenlijk iets of wat fatsoenlijke muziek wou maken, ja, dan waren je eigenlijk wel min of meer verplicht van een orgel gaan te zoeken. Hè. For the first time, music was mechanical. Dat was voorspelbaar en daar kon je de klok op juist zetten. Oh ja, het was een mechanische klok eigenlijk die draaide, een sequencer. Trrrt. Trrrt. Dat is een keteltrommel en dat is de trommel. Klein gotje, dat is een klein notje. Hè? Dus te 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 te. Hè? Te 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 te. 10 meter karton. Dat weegt 3-4 kilo. Dat is 1 liedje. Dan heb je een muur vol met boeken waar allemaal de liedjes dan, de naam opgeschreven staat. En die kan je dan uit de kast halen en die kan je dan in die mechaniek steken. Moi, je suis carton jockey. Au lieu de mettre des disques comme les disjockeys, je mets des cartons dans l'orgue. The very first DJ, spinning cardboard tracks in the 1920s. World War II. This is Belgium. Again, another army moves through Belgium. Fatal error. Once more, the wheels of conquest traveled throughout the kingdom's roads. Motion under Belgium's rainy skies.
In the wake of the Great War's destruction, new hope was found. The Belgians, industrious as ever, set to rebuilding their nation. Roads created space for even more movement. Opgemaakte programma beoogde het aanleggen van ongeveer 1000 kilometer autosnelwegen. 780 kilometer wegen, 200 kilometer in gebruik of bijna voltooid. zeer nuttige werken die op het huidige ogenblik door niemand meer worden betwist. And all along the concrete veins appeared new bars, snack shops, and even discotheques. Noisy. Crazy. Sexy. Oh yeah. Dat was niet te geloven. Op elke baan was er een café. Post-war industry gave Belgians prosperity, and prosperity allowed for the creation of social security. Those who had worked for decades suddenly had money to spend as the state decided to turn out some well-earned pensions to the retired. Maar als je pensioen krijgt, heb je geld, dan hoef je in je of je eigen salaat niet meer te kunnen die gaan kopen. En je hebt nog geld over. Ja, wat ga je doen? De hele dag buiten op een stoel zitten? Nee, je wilt dan iets gaan doen. Dus daar is een markt. Hoe gaan we die mensen van dat geld afhelpen? Want dat is de bedoeling. Before long, people would travel to the roads instead of just along them. Everybody wanted to be part of the new place to party. In de 14 billekens. Je had de Willem Tell, je had een Blauwe Engel, je had er nog een aantal. Hè. Die zaten allemaal vol. En ik zag al die mensen dansen en draaien en dansen en dansen en marchen en valsen. En ik dacht, dat is niet te geloven. We hebben van die baancafés en we hebben toch al gezamenlijk een 600-700 eurogels gemokt. En die waren momenten dat die allemaal stonden te spelen. Hè? De hele nacht door tot 's morgens. Dat je zegt, hoe kan dat? Die bierkraan echt, die ging open en die ging niet toe, want er was constant pinten tot die af was, de vat af was. Een ander vat steken, terug de kraan open. Zullen moesten bier hebben. En dan zou bier komen. Ik mokte dus drankorgels. Dat waren geen kerkorgels, dat waren drankorgels. Meanwhile, in a less festive area of the world, conflict went on between Palestinians and Israelis. Oil prices skyrocketed, and in order to diminish their thirst for oil, Western European countries introduced traffic-free Sundays. Dan hebben we onze eerste klop gehad. Dat je zondags niet mocht rijden, hè. As if the rising oil prices hadn't been hard enough for Belgium's party industry, the government decided to tackle the nation's thirst for beer. Het zegt geblazen. Dat hij ons de das omgedaan. Hè. Daarmee durven de mensen niet meer drinken. Maar omdat ze niet meer durven drinken, durven ze ook niet meer dansen. En omdat ze niet meer dansen, gaan ze niet meer naar zorgels. The end had come for the dance organs. But decades earlier, another Belgian had paved the way for a new party to begin. In 1907, a non-flammable plastic was invented by Belgian chemist Dr. Leo Baekeland, Bakelite. This was the very first plastic malleable enough to shape in any form. Bakelite was the first compound to be used as the basis for recorded sounds. And so a Belgian would ultimately give birth to the record.
In 1958, while Belgium was busy constructing the largest mirror balls in the world, American inventors were perfecting the vinyl record, giving birth to the 45, the Stereophonic 7-inch. Je mets doucement. With this format, a new sound slowly conquered Belgium's nightlife. Soul music had arrived on the European continent. The Ostend club The Groove became the premier place for these new sounds to be experienced. Le Groove avait des disques américains avant tout le monde, et les disques anglais. En ik dacht dat ik toen al veel van muziek kende, maar ik kwam in de Groove en kende geen één plaat. C'est ça en fait, le choc de cette musique. On a dit, wow, c'est quoi ça ici? T'écoutes la musique là, avec la bouche ouverte, comme ça. Was precies niet van deze wereld, hè. Ook omdat we van die muziek nooit gehoord hadden en we waren hier bitter weinig gewoon in die tijd, hè. Die mooie Ja, dan had ik natuurlijk de microfoon te pakken en dan realiseerde ik me in feite dat er veel meer muziek bestond als je dat hier in de winkels kon vinden. The groove sound would prove to be contagious, and slowly a subculture of music lovers would emerge, all looking for their own sound with its distinct rhythm. It would eventually become known as the popcorn scene. Enfin, quand on dit du popcorn, c'est pas un genre de musique, le popcorn. C'est la boîte qui s'appelait comme ça. Et comme c'était la plus connue, on appelait ça la musique popcorn. C'était le temple du popcorn, hoor. De tempel. In één club in Vraassen zag je dus heel België bij elkaar. Walen, Vlamingen, maar ook Nederlanders, Duitsers, Fransen. Die kwamen daar en masse naartoe. En dan heb ik het over echt wel 1000 mensen. Op een zondagnamiddag, samen in de popcorn in Vraassen. Vraassen ou Papette, on savait pas où ça se trouvait. C'était dans un petit bled sur le côté, vraiment dans les champs, quoi, vraiment. Je crois que ça nous a pris 2-3 heures pour trouver là où c'était la boîte. In between the cows and corn, nobody would have ever found it, were it not once again, thanks to Belgium's roads. En dan zag je aan de kant van de weg al die bewoners uit die boerderijen van Vraassen. Die zaten op stoeltjes, van die campingstoeltjes, met zo'n thermos koffie erbij, met een bak bier. En dan gingen ze publiek kijken wat naar de popcorn ging. D'habitude, les discothèques se commencent à 9h du soir. Le popcorn commence à 11h du matin. C'est surtout des fiestas de l'après-midi. C'était des beuveries monstrueuses. Et tout le monde buvait à la bouteille. C'était la mode, il fallait boire du Tuborg. Il y avait des camions de Tuborg derrière avec des montagnes de Tuborg, des trucs. Et tout était parti dans un jour. Hein. C'est colossal. 30 degrés, hein, manneke. Alles kon en alles mocht in de popcorn, dat was zo het idee. Hè. En voor de meeste mensen konden uit een bal gaan daar gewoon weg te gaan. En daar konden, bij wijze van spreken, extra uit een bal gaan. Ik kan me herinneren dat je op zaterdag naar de apotheek ging. Om daar allerlei medicamenten te kopen waar ze op uitgingen. Ja. Moi, j'ai carburé longtemps au Captagon Heineken. Tu prends une bouteille d'Heineken, tu mets du Captagon, tu secoues et tu bois que sec. Ça doit dans une pêche d'enfer. Ja, dat werd wel bij de gewone mensen schande over gesproken. Il n'y avait pas tellement de filles qui dansaient avec les garçons, c'était les garçons qui dansaient avec les garçons. Nou, dat kon in geen enkele andere club in België. Want als je danste met elkaar, dan werd je eruit gegooid. Dat was in de popcorn of in die scene was het gewoon oké, kom maar, je bent welkom. Et c'est comme si les gens partageaient un grand secret.
Il y a eu le Groove, il y a eu le Versailles, puis le Popcorn en 71 qui s'est ouvert, et puis il y a eu des boîtes en Anvers, il y a eu des boîtes à Bruxelles. Et c'est ça qui était bien, c'est que ça fait gonfler le public. Et il y a eu un public immense, quoi. Soul, jazz, ska, maar ook rhythm and blues, doo-wop, Broadway, zelfs nummers van de musicals werden gedraaid. Cha-cha, Latino. Avant tout, c'est le rythme, c'est le tempo. 80% van de nummers die wij draaien worden niet op het exacte toerental gespeeld. I'm coming home, baby, now. I'm coming home now, right away. Maar als je hem dan vertraagt, dan krijgt die stem een hele andere klank. Dan gaat het van 45 naar 33 plus 8. En dat is echt popcorn. I'm coming home, baby, now. I'm coming home now, right away. I'm coming home, baby, now. I'm sorry now I ever went away. Every night and day I go and stay. I'm coming home, baby. Come on home. Coming home, baby, now. You know I'm waiting for you. I'm coming home now real soon. You've been gone. Coming home, baby, now. Voilà. Coming Home Baby, Mel Torme is een popcorn klassieker. Hè? Speciale platen. Hè? En voor ons zijn die allemaal speciaal, hè, die platen. Als disjockey, wij hebben nooit dat veel geld aan verdiend. Omdat alles wat we verdienden, dat ging terug naar... Daar kochten we platen mee. Dus er werd heel veel geëxperimenteerd met onbekende singles, met onbekend werk, wat nog nooit iemand gehoord had. Il fallait vraiment chercher. C'est à celui qui se bougeait le plus. Donc moi j'ai commencé à aller aux États-Unis. En 74, j'allais déjà aux États-Unis. New York, Philadelphia, Chicago, dans les caves. Pour essayer absolument de trouver mieux que ce que l'autre a. Une immense cave de je sais pas combien de milliers de mètres carrés. Il y avait des millions de disques. Je dis, putain, c'est quoi ça ici? On va jamais savoir s'en sortir. There was one place, it was just pallets of records, and the guy had 3 dogs, and the dogs had been there for about 3 years, shitting and pissing on everything, you know. And I was picking up records and scraping the shit off, you know, to go to the records underneath. As oh fuck. But the Belgian boys must have done the same. Dat was muziek dat niemand niet moest stemmen. Daar waren in Amerika geen verzamelaars voor. Dat had geen waarde. Juist de zotte Belgen kwamen dat kopen. I've got 75,000 records here, but there's no good ones. Where have they all gone? Have you had someone through recently? Oh, we had a couple of boys from Belgium in a few weeks ago. Yeah, they took about 2,000 records. I'm like, oh, fucking bastards. Op een zeker ogenblik begon iedereen er een te zoeken. En dat is dan natuurlijk heel nefast geweest voor de prijzen. Hè. Ik denk het over Stan Fletcher, de klassieker zoals we dat zeggen, is moeilijk om te vinden. En altijd duur om aan te schaffen. Hè. In mint-conditie gaat je gemakkelijk rond de 300, 350 euro zitten. Dat kan ook eventueel nog hoger gaan. I think it over twice. I take some good advice. If I were you. Dat zijn de duurste nissen. Hè. Want sommige gaan tot 500, 600, 1000 euro. Il y a un moment donné, il y en a qui se sont dit, tiens, mais pourquoi est-ce qu'on ferait pas des bootlegs? Dus piratenplaten. J'ai fait des petits 25 cm, tu vois, comme les 78 tours, comme ça. Je mettais 2 morceaux d'un côté et 2 morceaux de l'autre. Je payais quoi à ce moment-là 30 francs belges, je crois, pour faire ça. Ça coûtait rien. Hein. Et moi, je les vendais 2000 francs belges. Tu gagnais bien ta vie, quoi.
the more entrepreneurial minds of the kingdom set out to earn money off the increasing demands of the DJs. All over Belgium, import stores appeared. Stores that catered exclusively to the trendsetters of the nation's nightlife. Ik denk dat in België honderden platenwinkels waren. La Belgique, c'était le pays du disque. Il y avait le port d'Anvers qui amenait des conteneurs de disques d'Amérique, des cuts comme on dit. Ils ouvraient des conteneurs et ils disaient voilà, tout est à 5 francs. Tu pouvais aller dans le conteneur, tu prenais tout ce que tu voulais à 5 francs. C'était inimaginable dans les années 70. Ça, c'était fou. Avec la Belgique, nous on accepte. On est vraiment ouvert à l'importation. Eigenlijk als winkel geïmporteerd, je kunt je 10, 20 gaan verkopen binnen uw winkel of uw 100, maar van 200, maakt niet uit. Als je dan zelf je eigen versie maakt, kun je er even goed 1 miljoen van verkopen. Hè? Why can't we live together? Die man heeft er 1,5 miljoen plaat van verkocht. Il faut aller toujours de l'avant. Je veux dire, si le train passe, il faut monter dessus. Ça, c'est le train de Moscow Disco qui arrive. Il y a un groove dans la machine, quoi. C'est mieux aussi. Ouais, tiens, si on faisait un titre sur une discothèque, sur un train, ouais, bonne idée, qu'est-ce qu'on fait? Bah, si on la rythmique, si on faisait un train, ouais, super. Ah, on partait, voilà, séquenceur, clac, on mettait le son, puis un peu plus vite, ok, c'est bon, on était parti avec le tempo, hop, et en avant, et voilà, et beaucoup de morceaux sont nés comme ça d'une idée, quoi. Moi, ce qui m'a toujours intéressé, c'est les sons vraiment spécifiques qu'on ne peut pas créer autrement qu'avec un synthé, quoi. Tout doucement est arrivée l'époque du disco. Et c'est là où ça a explosé, quoi. Dans les productions pop de l'époque, tout le monde a voulu donc ajouter un peu de synthétiseur pour suivre un peu l'évolution de la musique. Le son d'ailleurs de Brasilia Carnaval, c'est plein d'oscillateurs avec passant là-dedans pour avoir un son très... Moi je programmais le son. En uiteindelijk werd het zo commercieel dat iedereen het kotsende beu was. En zo hadden dan ineens punk. Er zijn ruige sounds geweest wereldwijd. Om maar te noemen de Sex Pistols, noem maar op, er zijn er oneindig veel. Maar wij deden het als eerste met elektronische muziek. Searing drones, rumbling synths, and echoing cries for the apocalypse. Jean-Michel Jarre, prachtig, niet echt ruig. Kunnen we stellen. Kraftwerk, onwaarschijnlijk, zelfs donker en heel mathematisch, tot in de puntjes in orde, maar ook niet echt ruig. Er zit geen punkskin in, er zit zo geen rebel in. Er zitten robotten genoeg in, maar geen rebellen. En dat is wat er hier wel gebeurt, is die rebellie in de dansmuziek.
heb dat hier heel hard gevoeld, dat al die kernraketten van Moskou op onze kop gericht stonden. Eerst neer een donkere sfeer. En de 80's vooral hadden dat heel hard gevoeld. Er zat iets, die Koude Oorlog was heel present. En dat heeft zich heel hard gemanifesteerd in de sound van die groepjes dat er toen bezig waren. The futuristic chrome of the previous decades had crumbled to rust. The prosperity of the early 70s was all but consumed. Coldwavers, electrowavers, noem op. Maar zwart, ik zie dat allemaal zwart voor mij. En de muziek klonk zwart, donker, duister. De max. Je crois qu'un groupe comme Front 242 n'aurait pas pu être autre chose que belge. Zo, je ding doen en je niks aantrekken van wat de gevestigde normen of gewoon kurkdroge, harde sequences. The homegrown electronic sounds were programmed, sequenced, harsh, and repetitive. By mixing the darkest wave tracks with obscure songs from the fringes of the pop music establishment, eclectic DJs gave Belgium a sound unlike any other on the planet. C'était particulier. Et on n'avait pas un nom spécialement pour ça. On disait la musique de TC au Carrera ou bien la musique de Jean-Claude au Mirano. En de nabij, dat was het Walhalla van Antwerpen, zal ik maar zeggen. Hè. Ze stonden aan te schuiven tot aan de andere kant. En soms tot twee rijen rond. Dat de mensen moesten twee partijen aan de deur, dat ze moesten binnenleiden, buiten, die wel, die niet, die wel, die niet. Het was gigantisch moeilijk om er binnen te geraken. Om te beginnen al. Dus dat mocht dan wel speciaal van, oh, ik ben in een AB hier. 20% van het volk dat daar was gewoon voor te komen kijken van wat gebeurt hier allemaal. Is dat wel mogelijk? La B était mythique parce que ça avait son style vraiment bien spécifique. Il n'y avait aucune autre boîte où tu trouvais ce mélange patchwork. Donc tu entendais Opère, tu entendais Max Berlin. Ja, dat was gewoon super avant-gardistisch voor die tijd gewoon. Toute la belgitude. Voilà, tout l'éclectisme de la Belgique. La Belgique était un pays qui cherchait un peu une identité culturelle, et qui, au travers de plusieurs cultures, a réussi à se former sa propre culture, qui est un patchwork de plein de choses. Ook wel aan de goos is dat, draait dat maar eens in een volle zaak. Hè. Dat is niet simpel, hè. Dat waren de eerste die Steve Reich speelden. Dat waren de eerste die Klaus Schulze draaiden. Dat is abstracte muziek, man, in een club. Le DJ phare du moment, c'était Ronnie, quoi. Ik had zicht volledig over de dansvloer. En dan zeg ik, is het waar? Ik zeg, dat alle lichten uit, alle strobels op het moment dat het komt. En dan
Ja, dan op zich wist je al dat er iets ging gebeuren, maar je wist niet wat. En eerst gewoon heb je smijt, dan heb ik die LMA ertussen. LMA. Zeven maanden en ik kwam terug, je wist echt het Max Berlijn, LMA, en je vond dat niet. En gewoon op een deur, gewoon sparen en gewoon met geld mee te gooien van ik heb 5000 frank, wie geeft hem? Je vindt het niet, het is niet te vinden. Ik zocht soms letterlijk 2 jaar achter een bepaalde plaat, maar als ik dit dan vond, dan was dat een week feesten, omdat ik dit dan eindelijk had. Na een week was mijn naald bijna ook door die groef al van dat 1000 keer achter elkaar op te zetten. En hetgeen wat je toen deed, was gewoon heel de week aan een stuk ging je shoppen. Je ging langs iedere winkel zorgen dat je de platen had waar er de minste exemplaren van waren. Dat kon mij echt niet schelen of dat dan na 5 uur duurde of 6 uur duurde. Dikwijls deed hij de deur al dicht. En dan zei ik, hey, wacht, ik zit er nog. En dan, ik bedoel maar, dus ik werd dan eigenlijk die een dag mee opgenomen in het meubilair. Countless record stores in Belgium provided fertile soil for DJs to discover unlikely treasures. Liaison dangereuse pour les gens qui sont super cool. In 1986 had in Antwerpen een heel populair programma op donderdagavond op radio SIS. En dat noemde Liaison dangereuse. Ik weet nog in de tijd dat we met Liaison dangereuse begonnen. Dat was gewoon andere mensen van vrije radio's die hadden zoiets van, die van SIS, die zijn zot, dat is geen muziek voor de radio. Liaison Dangereuse, het radioprogramma dat sinds eind 1983 de alternatieve dansmuziek uit de discotheken haalde en op radio sleurde. We zijn ermee begonnen, waarom? We hadden zoiets van, we gaan eens iets anders doen. We zijn naar kotspuiven iedere dag. Depeche Mode en al die groepjes te horen gewoon. En dat was eigenlijk onze enige manier om aan ons trekken te komen. Zo radio SIS, donderdags van 8 tot 10. 2 uurtjes spelen die onze muziek voor de rest puur inkloppen. Onze oude, volledig achterhaalde en bijna gepensioneerde BRT-radiocollega's doen hun uiterste best om jongerenprogramma's te maken. Laat zij maar verder knoeien in hun ivoren toren met Eddie Wally en consorten. Wij weten wat jonge luisteraars willen. Fun is the game, New Beat is the name. Met een beetje geluk hebben we nu Leo Kant aan de telefoon. Leo. Hallo. Vertel eens, wat vind jij zo bijvoorbeeld al van die totale newbeat-rage die momenteel hier in België heerst? Het is zo nieuws opgekomen, hè. Dus een paar nieuwe klanken en ze spreken hier direct over newbeat, maar wat is dat eigenlijk, hè? Newbeat. De allereerste newbeat, volgens veel mensen, de split second flash. Maar als je die plaat op 33+8 speelde, dan klonk dat helemaal anders. Dan die bassen die zakten helemaal. En ineens konden er helemaal anders op bewegen, want je kon er alles te goed luisteren. Je sais pas, on l'entend très bien. Les basses prennent beaucoup plus de rondeur. Dus DJ's begonnen dat fout te spelen, opzettelijk. En dan zijn er beginnen mensen dingen maken op die manier, omdat dat inderdaad een interessante sound was. On a interprété le disque à notre manière, c'est un peu ça. Clever independent labels sensed that producing records for the initial avant-garde scene could bring in new profits. The sound ruling the discotheques was repackaged, re-released, and then named. New Beat was born. Die hebben dat heruitgebracht, omdat de originele versie in zijn originele snelheid geen succes had, maar wel als je die te traag afspeelt. Die hebben dat heruitgebracht te traag. En zo is heel die New Beat scene ontstaan. Là, on va pas louper le train, mais on va faire aussi des productions. Et tous nos copains belges, on s'est dit, oui, attends, maintenant, on va plus attendre que les Anglais ou les Américains se décident, on va le faire nous-mêmes. As Popcorn elitists had done before with soul music, the new breed of record spinners returned to their Belgian nature of redefining musical history. Zo meer notities van nummers.
probeer zelf eraan uit te geraken over wat het nu gaat. Hè. Dat is de sequencer en dat is de Prophet 3000. Dus. Ik deed alles in mijn kelder. Alles. Dus drumritmes programmeren, sequences in Atari. We create everything at home and we just go to the studio to mix the record. That's all. If you want to give me something, I'll zoeken. Dus ik moest zo goed mogelijk voorbereid zijn. Ja, goed, in mijn chaotisch leven was het dan opschrijven, dat TX7, Karimba, op dat nummerke. La new beat, c'est quoi? Je crois que c'est tout d'abord un son synthétisé, plus vraiment une musique, plutôt une musique, mais engendrée par des ingénieurs du son et plus par des musiciens. C'est pas dommage, ça? Ça permet de s'éclater, non? Et puis il y a eu le Bucaccio qui a fait exploser cette musique-là. Hein. Iedereen moest daar zijn, want dit was speciaal. En dat kon je nergens anders niet vinden. C'était une religion aussi. Les gens allaient exprès le dimanche pour s'imprégner de cette musique-là. Ça n'existait nulle part, seulement en Belgique. Allez, c'était une sorte de messe de la musique électronique. Boccaccio set out to become the holy temple for the New Beat Underground. Zondags konden er 3 uur in de rij staan. Je ging niet binnen. En om 5 uur 's morgens, hè. On arrivait parfois à 8 heures du matin et c'était bom vol, quoi. Boccaccio, de allereerste keer dat ik daar binnenkwam met New Beat. Dit werd gedraaid. En ik ben blijven staan bij die entree. En ik werd zo gepakt door die muziek dat ik ben gaan huilen. Ik krijg nog steeds koude van en dit is echt zo heftig. Ik kwam binnen in een zwarte hel. Een vertragen film gewoon. Ja, unheimlich. Maar daar was de DJ precies naar op zoek, naar die unheimlich sfeer. Le tempo était lancinant, c'était comme une drogue. Dat was echt zo. Daar kon de hele avond op doorgaan, zonder echt moe te worden en zonder bollen te moeten pakken. De hele nacht hetzelfde tempo is na. Dat is hallucinerend, dat is psychedelisch. Du new beat et de la house music. Roulez jeunesse! Ça m'amuse, moi. Je me défausse là-dessus. Je voelt u één, samen één geest, zo, snap je? Boccaccio was like a very glamorous club, you know? Like nice lights, beautiful glass dance floor, the DJ box was at the top. Mirrors everywhere, and it kind of just, I don't know, just kind of had a discotheque vibe, which made it even more weird. Because when you walk in, you expect to hear like Donna Summer or I Feel Love or something like that. For me, coming from New York. And then you just hear the darkest, you know, some of the most evil sounding music I'd ever heard before. Als je nog nooit een laser gezien hebt in je leven, de eerste keer dat je dat dan meemaakt, is dat heel indrukwekkend.
loeiharde muziek, de decibelniveaus. Ah oui, ça allait fort. C'était à la limite du supportable. Later on, it's going to be packed full of 3,000 French, Dutch and Belgian kids, all going mad. Man stond daar. Die sfeer was ook enorm uitgelaten. Ik bedoel, als een plaat begon, gelijk I Sit on Acid. Haar op je armen stond gewoon naar boven. Gewoon. Dat was daar een sfeer en iedereen dansen, maar echt dansen. Het stukken eraf vlogen gewoon. Darling, come here, fuck me up deep. C'était tous des robots qui dansaient comme des robots. J'ai vu nulle part ailleurs, ni avant, ni après. Les gens s'habillaient pour sortir, pour aller dans une boîte New Beat. Ils s'habillaient New Beat. Pour moi, c'est la mode, c'est les crucifix, Jésus, c'est à la mode. Alors, tu mets tout, t'arranges pour que ce soit grave à crever, et puis voilà. Puis t'es bien vu, quoi. Dans des trucs comme ici, quoi. Sinon, tu vas dans des petites villes, on te regarde comme ça. Mais ici, ça va. Il y en a beaucoup. Il y a eu toute cette mode de se mettre des insignes VW, des sigles Mercedes. Les smileys, les gadgets, les cheveux jaunes, etc. Donc on sortait déguisé. Opletten als je waar dat je golf parkeerde of ze waren weg met je logo. Dat is toch ondenkbaar met eenderd wat dat erna gekomen is of ervoor. I'll give you a show. I'll give you a show. Être marqué. Tu peux être un plouc et gagner comme maçon. Tu t'habilles en New Beat, tu sors en New Beat, t'es une star. Tous des stars dans la New Beat. Extravagance and abundance became an escape. The unique electronics of New Beat, with its fashion sense and dancing style, offered a way out of the dreary decade. En ze hadden gelukkig in een Mocaccio een bandopnemers van gingen met ons banden met de nieuwe dingen die we aan het maken waren. Om 4 uur 's nachts op een zondag gingen we die daar op de reel-to-reel zetten. Die zetten dat op play, die zetten dat op. En als die niet hoog genoeg sprongen, dan gingen we terug naar de studio. Dan klopte dat nog niet. Oh, er moet meer hi-hat bij, die crashes moeten lader. Dat klankje zit nog niet lekker. Meer distortion erop. Klinkt dat je goed? Oh, dat klinkt niet goed. Bon, een beetje de bas veranderen, ja, constant. En dan terug naar de Mocaccio om 7 uur 's morgens. Zet dat nog eens op, Olivier, hier onze band. En dan gaan ze. Zit goed. Oké, weer een alt. Master this. Okay, party people in the house. Nog even een applaus. Morten Show Bloedje. We verkochten dan 60.000 singles van Mule FRS, maar daar is nooit op de radio gedraaid. Ook al stond dat op 1. Want dat is geen muziek. Drummachines, dat is niet echt. Dat speelt vanzelf als je op een knop duwt, dat kan niet goed zijn. Dat de media daar geen aandacht aan besteden. Man, we mogen dankbaar zijn. Je hoort het niet op de radio. Dus de enige plaats waar je het kan horen is in een club. Dus moet al buiten gaan. Le mec qui compose un morceau et qui arrive avec un acétate, je parle de mon expérience personnelle, tu le donnes au DJ, il le passe une fois, tu lui laisses, tu retournes 3 semaines après, il passe le morceau et qui n'est toujours pas sorti. Et tu vois les premières notes
T'as la foule qui arrive sur la piste de danse et les filles qui commencent à gueuler et tu dis waouh, là j'ai réussi quoi. Waouh, waouh. Si un DJ passait 10 fois un morceau sur une soirée, tu pouvais te dire que c'était bingo, hein. Dans ces discothèques-là, n'écoutaient plus que ce style de musique, ils voulaient plus entendre rien d'autre, quoi. À l'époque où Madonna avait fait, je crois, c'était la Isla Bonita et tout ça, elle s'était vue détrônée par des groupes, des groupes New Beat qui venaient de rien du tout. Er werden platen verkocht, hè. 10.000, 15.000 exemplaren, dan is dat boef en de volgende, en de volgende, en de volgende. En al weken verkocht gedaan. Dat er niets was. When I came here to Brussels in 1988, I mean, the whole place was crazy. Every shop I would see there'd be like t-shirts with New Beat smiley faces on them everywhere. Every bar you went into, they were playing. Ces stylistes avaient développé des t-shirts avec l'effigie de Boma, cette grand-mère belge, donc une image mortuaire, sur un t-shirt. Les grands-mères et les badges et enfin toute la gamme. Blijkbaar hebben ze nu navolging gekregen. Op tal van kerkhoven in Vlaanderen en Wallonië verdwijnen deze porseleinen beeltenissen. Mensen dachten dus echt dat dat foto's waren die van grafzerken waren afgetrokken. Hè? Dus wat gebeurt er? Nou, de jeugd begint dat te doen, daadwerkelijk. It was like the whole country had fallen in love with it. The pop charts, I remember seeing the top 10 in Belgium at that time, and 6 or 7 of the records were all like New Beat records. Un magasin de disques qui s'appelait US Import, à Bruxelles et Anvers, se retrouvait carrément avec des fils un jeudi, jour de sortie des disques, où les gens s'arrachaient les disques parce qu'ils voulaient avoir les disques qu'ils avaient entendus au Boccaccio, à la Gaîté, au 55. Ils voulaient absolument ces disques. Moi, j'étais chez un disquaire un jour par hasard et il y avait le représentant qui arrivait et il avait une valise entière. Il dit « Ah, j'ai quelques productions New Beat ». Et le disquaire a dit « Je prends tout ». C'était la folie, quoi. Les gens achetaient les yeux fermés. T'achetais n'importe quoi. Et de la pochette, c'était marqué New Beat. Les gens achetaient. J'ai analysé un peu comment ça fonctionnait. C'est très facile de mettre des éléments ensemble et de les fournir. Et c'est comme ça que j'ai fait la New Beat à la chaîne. The New Beat movement was still considered underground, but its success was stretching and pushing the very definition of the word. Er ging enorm veel geld in rond in die tijd. Ik zeg het, er was geen crisis. Dat zijn de gouden dagen. Dat zijn de dagen dat wij om 8 uur 's avonds in de studio gingen en dat wij zeiden om 6 uur 's morgens moet de plaat af zijn. While Belgium's days were grey, the nights were all but dark. The dance floors lit up with lasers and sweat. Studios bathed in flickering screens of newly discovered creativity. En dat ging gewoon en we sampletjes draaien. Hup. Is het een goed nummer? Ja, we hebben het al beter gemaakt, maar we brengen hem uit. En we verkochten 30.000 platen van. Zo. Ja, we moesten snel zijn, hè, want we wisten, zo slim waren ze dan toch wel, van dit kan niet blijven duren, dit is te ongelooflijk. J'ai 2 ou 3 trucs que j'ai faits qui sont des bons trucs. Le reste du temps, c'est du remplissage. The scene was about to get its breakthrough anthem. Ik stond op een zondagnamiddag te praten met Peter van der Alle toen, de eigenaar en manager van Confetti's, op de parking. En die zei van, ja, je hebt al het materiaal staan thuis, waarom maak je zelf zoiets niet in die New Beat-stijl? This is a new style of music. Ik ben naar huis gegaan en ik heb mijn synthesizers aangelegd en ik heb aan het musiceren geweest.
En 3 uur later ben ik mijn cassetje naar Confetti's teruggereden met This is the Sound of Sea. This is the sound of sea. Et c'est de là qu'on a commencé à sortir le groupe, à créer toute une image. Ik heb gedacht dat New Beat ook een beeld moet hebben. Peter werkte bij mij al als ober in de discotheek. En hij viel altijd op. Mensen kwamen extra bij hem bestellen, omdat hij zo grappig was, omdat hij zo speciaal deed. Now here's today's leading beat song, Confetti's. This is the sound of sea. Toch eigenlijk niet meer dan een soort playback show dan, hè? Ik denk het niet. Dat hangt af van wie er juist op dat podium staat. Visuele playback show zal ik dan zeggen. Laten we het visueel aspect er wel degelijk bij vermelden. Dat vinden we nogal belangrijk. As much as Confetti's was a hit with the masses, the group was reviled by the original New Beat fanatics, who saw it as a sign that mass market commercialization of their beloved scene had begun. Op het ogenblik rijden we naar Dancing Diamonds in Halle. Ja, niks te vertellen hier in deze bus. Mais comme c'était du playback, la New Beat, c'est facile de déplacer des groupes. De DJ moest uw plaat hebben. En jij moest dan een namaak of een microfoon hebben, die hoefde niet te marcheren. Come on, dance! Move your ass and get on the floor. Let's go! Dus dat was gemakkelijk. Binnen en buiten. Money in de pocket en wegwezen. Hop naar het volgende. Ik weet hoeveel de Erotic Dissidents vragen voor een optreden als dit? 40.000 frank. En hoe lang het geduurd heeft? 20 minuten. We are the Erotic Dissidents. C'était tout artificiel. Il n'y avait pas de talent pur. Le plus grand talent que tu pouvais avoir dans le New Beat, quand tu étais dans un groupe, c'était ta gestuelle. C'était l'attitude que tu avais pour représenter la chanson. Ça me permettait de draguer les filles dans les boîtes de New Beat aussi. Oui, ma petite, je vais te mettre dans mon prochain groupe de New Beat. C'est un bon plan pour draguer. There was serious money to be made, and other musicians started to notice. Op een gegeven moment kwam ik thuis van skivakantie en stond mijn antwoordapparaat vol met 5 of 6 berichten van Rocco. Ik heb gezegd, Serge, ik zou zo graag hebben dat u machientjes gebruikt zoals u gebruikt hebt in New Beat platen. In plaats van pom, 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 doet u daga, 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 daga. Marina, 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 ti voglio più presto sposare. En ik denk dat wij in 10 minuten tijd alles opgenomen was. Marina. Dus en als dat op televisie kwam, dan boom, dat was direct een succes. Ben deur en iedere dag weer wel een New Beat hit gekakt. En dat marcheerde allemaal. Het explodeerde in één keer. Even the grim kidnapping of the country's former prime minister was turned into nothing more than a commercial novelty. Qui m'a enlevé mon Oden déchiré, ma pipe? Résultat des courses, je suis resté en chemise et en caleçon. Je suis VDB, je suis du conseil des ministres.
tu ne vas pas crever. Qui? Un trop plein. Trop de tevel is tevel. Trop de tevel, quoi, voilà. Et c'est ça qui a foutu un peu ce marché en l'air, quoi. Dan was België een jaar of 2 op klompen ontensenen op die New Beat. En dan gelukkig was het voorbij. De New Beat is dood. En daar blijf je bij. Dat hem dood is, de New Beat. Ja. En hij leeft niet toch nog een klein beetje? De New Beat is dood. Hij is dood. Well, I think music scene is always up and down. You know, it's always going up and then it goes down. You know, it goes through shifts and changes. And yeah, I mean, yeah, of course, when New Beat eventually was on its way down, something else was coming back up. It's time for techno. From New Beat's grave, however, knowledge and experience were reaped, and the original trendsetters had evolved into something new. As it turned out, New Beat had been just a phase, an infantile playground for something much bigger. Goedenavond. Weten jullie wat IPAM is? Wel, IPAM zouden wij een muzikaal laboratorium kunnen noemen. Frequency response test. Het Instituut voor Psychoakoestiek en Elektronische Muziek, een van de weinige Belgische instellingen met een wereldreputatie. Men maakt klanken, men maakt ze naar zijn zin, met de kleur, wat men bedoelt, en daarmee wordt dan gecomponeerd. Als basiselement de sinus eerst, later dan ook wel de andere klanken bij, vooral de ruis. Uw synthesizer, is uw specifieke keuze van synthesizer was heel belangrijk. Want niet alles klinkt even goed. Dat was gewoon vooral spelen met die dozen en die bakken. Om even te demonstreren hoe belangrijk de klank vooral is met techno. Hier zit er niet veel mee. Draai het even om die toppen. En wat dat er allemaal uitkwam, dat was gewoon waanzin. Wat zijn de mogelijkheden van die toestel? Ik begin hier, ik stuur dat klankje naar daar, dan gaat dat door een filter, ik stuur dat hier naar een versterker en dan komt dat eruit. Donc il faut le noise, il faut un white noise, et puis il faut passer par un séquenceur, le filtre, etc. Enfin, dat je de VCO moet koppelen aan de VCF en de VCF aan de VCA. En VCF en VCA, wat dat allemaal juist is en zo. Maar iedereen dan nu zo wat... Ja, iedereen kent dat nu wel wat in zijn laptop, heeft emulaties en zo. Oké. Het zijn eigenlijk 3 oscillatoren die elkaar op een chaotische manier kunnen verstoren. Er ontstaan van alle klankpatronen en ritmische patronen die je nooit had zelf kunnen bedenken. Zijn die Vlaamse wonderboys die in het buitenland poen scheppen en wat is de sleutel van hun succes? De Belgische sound, als buitenlanders erover spreken, dan zullen ze niet bedoelen Plaza en Yo-Yo. Dan denk ik eerder dat ze zullen spreken over platen gelijk Lords of Acid, I Sit on Acid. Dat was een typisch Belgische plaat op die moment. Dat was tegen elke dag. En wij zaten daar in overvolle clubs. Zelfs tot in Tokio toe. Ik krijg er nog kiekenvlees van als ik eraan denk.
part of the history, the Belgians' importance in electronic music throughout the 1990s. And not just within the dawning international dance scene. Belgium's techno producers instantly changed the face of pop music worldwide. Why your feet are stumping and the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. That's when it really, people started to know about Belgium. People just weren't interested or didn't expect there to be music coming from Belgium. Belgium was this uncool country in Europe. What do they know about music? Clearly, a lot, as Belgian producers had found the perfect formula to claim the top charts everywhere. People here had a lot more experience of listening to and making electronic music, so they were primed to produce it, which is why there was a very distinctive wave of Belgian techno, because producers here already understood electronic music and how to make it. On avait peut-être la capacité de faire sortir certains sons et d'employer des sons que les autres n'auraient peut-être pas osé employer. Des trucs bien agressifs. Il y avait certains trucs qui étaient pas mal agressifs, quoi. Hein. Desondanks dat we van een onwaarschijnlijke vette klank kwamen, was alles nogal marcheren hier. And this is what a lot of people said, that this music is, it's too cold, it's too robotic, it's... It was kind of an aggressive sound, I thought, which I liked. You know, coming from rock, I grew up listening to Led Zeppelin and Black Sabbath, so this was the equivalent of the dance music version of that, which I thought was great, you know, just a darker... Everything in New York was about happy and uplifting. Here it was all about just, you know... Alors on a des choses comme Olivier Abelos, Quadrophonia. Voilà. Quadrophonia. Ça, c'est un morceau vraiment typique belge, qui a vraiment ce son belge dans la haute. Avec un breakbeat anglais, quelque chose d'un peu new wave dedans, il y a un mélange de tout, quoi. On entend le côté melting pot. Et puis ce côté orchestral, typique. Everyone's gone that way now. Everyone's trying to make the most hardest record around. Everyone's just looking at Belgium, what's coming out next, right, well, I'll make that straight away. Anything what comes into the shops, within 2 weeks you see it, someone else from England has already made it, you know, and the DJs are playing it. There's a big influence there. The UK rave sound was completely based on being inspired by hearing those Belgian riffs in those records. I could instantly, back then, if you put one of these records in the record shop, that's Belgian, that's Belgian. Again, the 4/4 beat, the hardcore Belgian 4/4 beat. The strength of one bar, one riff. I think it does the emphasized in hardcore techno. So, well, for example, in 1999 Anastasia. That scene was actually like exploded in Japan. C'est vrai que T99 ou Quadrophonia, c'était, ouais, ça stoppait tout d'un coup, il y avait un truc qui pétait, ouais, c'était assez, ouais, que les autres n'osaient pas. Hoe vetter uw klank, hoe beter. Die moest bijten, die moest knauwen, die moest u high maken zonder dat je terugsnam. Dat is moeilijk uitleggen aan kids van vandaag, maar op dat moment was die muziek zodanig chockerend. Je hebt daar geen enkel idee van. Dat is zo een bladzijde omslaan. Picked up a stack of R&S records and I started listening to them and they were all good. And I decided to send them some stuff. I was making tracks in New York, but they were selling loads of them in Europe. In my head, Energy Flash
is and will always be a Belgian record. Een week later doet hij Mentessen. Uitbrengen die shit. Are you sure, man? Het zal wel, man. Stuur dat ding op, komt allemaal Federal Express. I sent him the only copy that existed. What if it got lost in the mail or got damaged somehow or whatever? We wouldn't be able to recreate that track. The track would be gone. Renaat die had een onwaarschijnlijk oor voor mensen die dat perfect zouden kunnen samenwerken. Die bracht exact de juiste mensen op de juiste moment, op de juiste plek bij elkaar. R&S is the leading label. Ik wou in het begin eigenlijk wel choqueren. Zorg dat het niet klinkt gelijk iets anders. Doe uw ding. Mij hoorde niet. Zelfs als ik het niet goed vind, mij hoorde nog niet. Die studio was bij hem thuis. In een piepklein appartementje in de Limburgstraat in Gent. 20 vierkante meter. We hadden 1 vierkante meter om te leven en de rest was studio. Ik heb ook eigenlijk nooit niet echt geweten waar ik mee bezig was. Hè. Dat is de clue. Hè. Je zet een snotneus met een hoop materiaal, met een hoop liefde voor deze dingen. Maar waar ga ik naartoe? Who knows? Dus draai aan die aan top. Dat klinkt goed. Record. We kwamen binnen van het cinema, we moesten over het slaapzakken kruipen. Wij hebben zo jaren geleefd, totaal geen privacy. Ik denk dat Renato 37 was, zo net iets jonger dan ik nu zelf ben. En ik kan me niet inbeelden dat er nu elke dag in mijn living een hoop luidruchtige 16, 17-jarige met een hoop jingle-jangle bakken zou wel uit zitten maken. Ik denk dat ik onmiddellijk gek zou worden. Ik denk, nou, een uur al. Dus het is onwaarschijnlijk wat die mensen hebben getolereerd en doorstaan. Het leefde voor waar ze mee bezig waren. We hadden een beetje het privilege voor de eerste te zijn die dat deed. En er was nog niks gedaan, dus alles lag nog open. Alles wat we deden was nieuw. My style is much better. Better. En als ik dan iets van bonsai opsmeet, ja, dan ontplofte de keten. Si on a envie de faire la fête, vraiment, on vient en Belgique. Discos, dancings, clubs, whatever one liked to call them, they were all over the country. Once more, concrete roads were the night's prime destination. C'est vraiment la route des discothèques. Et toutes ces discothèques, en fait, à un moment, ils sont tous mis à jouer ce style de musique. Die gigatent gegeven, dat is bij ons ontstaan. En het is meer dan een manier van uitgaan. Het is een jeugdcultuur met duizenden aanhangers, een subcultuur met eigen codes en gedragingen die door de buitenwereld zelden worden begrepen.
il y avait tout un groupe qui était quand même assez conséquent, qui vraiment vivaient dans leur voiture, se lavaient dans les pompes à essence parce qu'il y a des douches, et campaient sur les parkings. Et ils se suivaient en file pour aller d'une discothèque à l'autre. Et ils se tapaient parfois 1000 km sur un week-end, hein, pour aller d'une discothèque à l'autre, hein, parce que tu avais une discothèque qui ouvrait jusqu'à une certaine heure, et puis il fallait aller à l'autre discothèque. In Belgium, man, we were going out Thursday, Friday, Saturday, Sunday, you know, and that was like quite unique, man, you know. I remember you'd go to a club like on Thursday night, party until early hours of the morning, and then you go to another one. You get what I'm saying, man, you know? It just didn't stop. Les gens qui partaient parfois le vendredi soir, qui rentraient le mardi matin sans avoir dormi, quoi. Et puis déjà, à partir du mercredi, ça recommençait avec d'autres établissements qui étaient situés à Bruxelles, à Anvers, à Gand ou ailleurs. Les gens dormaient le mercredi, donc il y avait le club, l'after club. L'after club de l'after club, le club, et puis... Une chose qu'on a trouvé qu'en Belgique, quoi. Dat komt vooral doordat België geen wettelijk verplicht sluitingsuur kent. Moi, je fermais quand il y avait plus de monde. J'avais pas d'horaire, en fait. Vanavond is een bizar feest, ja, daar willen we even voor rijden, toch? Tu regardais les plaques, français, hollandais, anglais. Dat was een samenkomen van heel Europa op den deur. Dus dat werd ook niet beperkt door alleen maar België. Tout le monde était là. À la fin, style extrême et tout, les gens étaient là pour la musique. Tout simplement, ils entendaient chez nous une musique qu'ils n'entendaient nulle part ailleurs. Electronic music did bring together more. It did connect more. Comment expliquer ça? Ça serait peut-être pas un bon truc. C'est que ce mouvement-là, il n'y a pas de différence. Ça a rapproché tout le monde, quoi. Voilà. Dat hippiegevoel was er. Tuurlijk. Ik dacht echt dat me de wereld ging veranderen. Ik zei, nu is het hier gedaan. Eindelijk. De nieuwe jeugd, de nieuwe... Ik meen dat te zeggen, ik ben daar niet mee... Kijk, ik was er echt mee. Ik zei, hier staat een generatie op die ganse wereld gaat veranderen. Ik had nog niet toe, hè. Love and Peace en Gilden Boer. Maar ik was nog niet mee dat was. Ecstasy, ecstasy. Faut pas avoir peur de ne pas parler de toutes ces substances, quoi. Amfetamines zijn centraal stimulerende stoffen. Dat betekent dat ze dus een prikkelend, een opwekkend effect hebben, maar vooral een vermoeidheidswerend effect. Bon, l'ecstasy, ça donnait une espèce d'euphorie, et cette musique-là donnait de l'euphorie aussi. Donc ça se mélangeait bien. Ça se mélangeait bien. Au départ. Tot het moment dat VTM een reportage heeft gedaan over ecstasy. Danstempels, drugtempels. En ik letterlijk hier stond een keer te drank in een café dan ik denk dat het 91 was of zo. En dan kwamen er gewoon van die mensen die had gezegd die aan een maand boot uitgingen. Maar die had dan gehoord aan de VTM en die kwamen, waar kan ik hier ecstasy krijgen bij mij? Dan... Echte bewijzen voor een verband tussen ecstasy en auto-ongevallen zijn er niet. Wel staat vast dat er haast elk weekend verkeersongevallen gebeuren, waarvoor niet meteen een oorzaak kan worden aangeduid. Nous avons été envahis par la démocratisation de la drogue.
Dit is MDMA. Verkopen gemiddeld rond de 150, bijna 300. En ze gaan zeg maar voor 700 frank, 800 frank gaan ze de deur uit. Vous mettiez un dealer dehors, il y avait un autre qui arrivait. Donc c'était pas facile de gérer, c'était sans fin. Ouders reageren in paniek. Plaatselijke autoriteiten laten house-discotheken sluiten. De Rijkswacht houdt razzia's. On était le diable. Als dit verder gaat in de zin zoals dat nu gebeurt, dan wensen wij uiteraard een Boccaccio hier liever weg. Volgende week zijn we weer open. Volgende week zijn we weer open tot de Voor mij mag de Boccaccio gerust verhuizen naar Parijs. Ook andere discotheken worden door de Rijkswacht in de gaten gehouden. À De Villa, quand elle s'est installée à Bruxelles, à Askobegem, ça a été un succès fulgurant directement. Verstoring van de openbare orde. Le bourgmestre, évidemment, a tout fait et a d'ailleurs réussi pour nous fermer. Ils étaient 150 policiers à se mettre autour de la discothèque. Ils sont venus à 8 h du matin. C'était bourré de monde. Ils se sont donné la main et ils ont entouré la discothèque. Et par rapport à tout ce ramdam, ils n'ont retrouvé mais quasi rien. Op het eerste gezicht weinig spectaculair. Een mes en iets wat lijkt op een snoeischaar. C'est de la sensation, c'est plus de l'information. Op een deur, iedere week deed de krant open en er werd altijd wel een inval gedaan in een discotheek. Na de Boccaccio zaterdag is vandaag de Gentbrugse dancing Balmoral uitgekampt. Vanmiddag verzegelde de politie van Stabroek de Megadancing Globe. Eind oktober besluit de burgemeester van Lokeren om de Cherry Moon, een van de meest succesrijke megadancings in Oost-Vlaanderen, te sluiten. Precies 3 maanden geleden liet burgemeester Guns van Aflegem Dancing Extreme in deelgemeente Essenen sluiten. Toutes les razzias se sont suivies l'une après l'autre, en fait, en 2 années de temps, je dirais 2-3 années de temps. Van de 10 megadancings waarin hoofdzaak housemuziek wordt gedraaid, zijn er al 7 verplicht dichtgegaan. En dat op amper 6 weken tijd. Boccaccio toe, Balmoral toe, Jerry's toe in Diest destijds. Waar moeten we nog naartoe? Vandaag werd het gebouw met de grond gelijk gemaakt. Er zijn plannen om op deze plaats een fastfoodrestaurant neer te poten. Pour moi, c'est ça qui... C'est une atteinte aux libertés. Mais pourquoi le dimanche on se fait toujours chier? Pourquoi le dimanche on pourrait pas aller en discothèque? On n'a pas tous envie de se promener dans les bois ou aller faire du shopping le dimanche. On peut aussi avoir envie le dimanche d'aller boire un verre et de faire la fête. To simply have a party, to celebrate life. It's part of Belgian nature. But in order to regain control over a population that makes its own rules, authority felt compelled to silence a movement at the top of its game. C'était vraiment 85 à 95. Pour moi, ça c'était vraiment... tout le monde nous regardait, quoi. It was made in Belgium. The best music was made by the Belgian producers. Most of the labels were from Belgium. Ouais, c'était... Pas dire la belle époque parce que ça fait ancien combattant, mais il y a eu des mouvements en Belgique qui étaient très intéressants. Maintenant, c'est un peu noyé. Avant, il y avait de la recherche. Il y avait beaucoup de recherche. Et après, ils se sont vraiment installés sur leur position. Ah ouais, on est les meilleurs et voilà. Et on s'est bien fait dépasser. A population silenced, divided, and lost. Until the power of Belgian random inventiveness rises again